Ik zou graag Spaans willen. Spaans. Russisch. Nou, dat had ik me altijd een geheimzinnige taal liggen. Om te leren. Maar het is een heel continent bepraten. Ik wil wel Fries leren. Ik kan het lezen, ik kan het verstaan, maar ik kan het niet schrijven en slecht spreken. En dat wil ik wel eens verbeteren. No. Es para mandar un video postal, para mandar al email. En mi pueblo también han puesto, somos así de modernos. Dices, hola, estoy en no sé dónde y lo mandas al email. ¿A qué email? Pues al que quieras. Pues al